West, Maas en Waal laat je verrassen. Het leven tussen de rivieren zorgt voor een bepaalde vibe. Een gevoel dat je niet uit kunt leggen, maar dat je gewoonweg moet ervaren. Ingeklemd tussen de Maas en de Waal ligt zo'n uniek stukje Nederland. Namelijk gemeente West, Maas en Waal. Onze Gelderse gemeente bestaat uit 8 kernen. Elk met hun eigen gezicht. Langs de Waal vind je de dorpen Dreumel, Wamel, Benedenleeuwen en Bovenleeuwen. En langs de Maas Alphen, Maasbommel, Appeltern en Altforst. In totaal voelen zo'n 18.800 inwoners zich hier als een vis in het water. En wie weet ben jij als nieuwe burgemeester van gemeente West, Maas en Waal daar binnenkort één van. Waar je ook vandaan komt, West, Maas en Waal biedt je mogelijkheden. Letterlijk en figuurlijk. Ons gebied is bijvoorbeeld uitstekend bereikbaar. Gemeente West, Maas en Waal ligt midden in Nederland en heeft goede ontsluitingen naar alle windrichtingen. Over de weg en over het water. Want er zijn ook verschillende veren die je in een mum van tijd naar Noord-Brabant of de Betuwe brengen. Het is dus geen wonder dat onze gemeente veel bedrijvigheid kent. Van oudsher trekken de centrale ligging, de rivieren en onze ondernemersgeest talrijke grote en kleine bedrijven. Bovendien zorgt onze vruchtbare grond voor een bloeiende landbouw, veeteelt en fruitteeltsector waar men regionaal, nationaal en internationaal de vruchten van plukt. Stilstaan is achteruitgang, vinden we in West, Maas en Waal. Continu bouwen aan onze toekomst betekent ook letterlijk bouwen. Verschillende nieuwbouwprojecten zorgen voor uitbreiding en verbetering van onze mooie gemeente. Ze bieden een thuis voor mensen die hier willen wonen en een nieuw huis voor de West, Maas en Walers. West, Maas en Walers houden van hard werken, maar ook van heerlijk ontspannen. De talloze activiteiten en evenementen zijn daar het bewijs van. We herdenken het verleden, maar vieren vooral ook het leven. Veel evenementen komen elk jaar terug, zoals Pleinpop, de Oogstdagen, Dijkensportweekend en carnaval. Want dat wordt niet alleen onder de rivieren groots gevierd. Stilzitten is sowieso niet aan ons besteed. We zijn graag actief, binnen en buiten. De gemeente hecht belang aan beweging in welke vorm dan ook. Elke kern heeft zijn eigen clubs, verenigingen en een dorpshuis. We hebben dan ook een rijk verenigingsleven. In West, Maas en Waal telt iedereen mee. We hebben oog voor jong en oud en alles wat ertussen zit. Er zijn talrijke voorzieningen voor de verschillende levensfasen. Of je nu net begint met het leven, of er al een heel leven op hebt zitten. Wat je leeftijd ook is, wie je ook bent, het leven is goed in West, Maas en Waal. Dat weten de inwoners, maar ook de vele toeristen, dagjesmensen en recreanten. Zij weten ons rivierengebied massaal te vinden. En geef ze eens ongelijk, want er valt hier veel te zien en te doen. Fietsen, wandelen, kamperen, watersporten en het bezoeken van de bezienswaardigheden. Toerisme en recreatie zijn belangrijk voor onze streek, want het zorgt voor werk en inkomsten. Bezoekers ervaren bovendien graag voor korte of langere tijd dat speciale gevoel dat West, Maas en Waal hen geeft. Zij vinden ons gebied gastvrij, bruisend en veelzijdig. En tja, dat vinden wij stiekem zelf eigenlijk ook.